wat er overal gebeurt. Heb jij dat ook? Het gevoel van angst dat je bekruipt als je alleen bent. Want het is alsof de mens op zoek naar macht en steeds vol haat is. Heb jij dat ook? Het gevoel van onrust, dat het niet voor altijd door kan blijven gaan? Zal dat gevoel voor ons blijven bestaan? Met haast en grote drukte, de mensen, ze leven naast elkaar. Heb jij dat ook? Het gevoel van angst dat je bekruipt als je alleen bent. Want het is alsof de mens op zoek naar meer, maar zo alleen is. Heb jij dat ook? Het gevoel van onrust, dat het niet voor altijd door kan blijven gaan? Zal dat gevoel voor ons blijven bestaan?